Ja, kom. Dat is echt gek. En met blauw haar. Ik wil graag. Nee, die heb ik niet gezien. Een Had hij auto. niet meegenomen, Sinterklaas dan? Stuurbaan. Nee, met rood haar en met blauw haar. Is Die maar had niet- ik niet meegenomen. Soms komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij drukt op het knopje en vliegt naar de maan. De maan was te glad, toen viel hij in bad. Het bad was te heet, toen knapte zij reet. Nou ja, doei. En wat wil ik allemaal op Sinterklaas? Nou, even denken. Playmobil en spelletjes en knutselspullen. Doei Sinterklaas, doei! Sinterklaas dan. Sinterklaas dan